Hallo, we gaan vandaag vissen bij Forellevis Vijver Tuif. En ik ga jullie alle verschillende technieken laten zien hoe je een forel kunt vangen. En we gaan hopen dat we wat mooie forellen kunnen vangen. Ik ga jullie nu vertellen met welke soorten aas je kan vissen op forel. We hebben van Berkeley Powerbait, een soort deeg. We hebben van Dynamite ook deeg. Allemaal verschillende soorten kleuren en geuren. We hebben larven. Het zijn larven meelwormen. We hebben de larven van vlinders. Dat zijn deze wasmotten. Werken heel goed. En uit zo'n spuit dan kun je makkelijk een dosering deeg halen. En dan kun je nooit te veel of te weinig pakken. Dan kun je er een mooi bolletje van draaien. En op je haak doen om een mooi visje te imiteren. Dan hebben we nog de wasmotten natuurlijk. Ze doen niks. Kan je gewoon aan de haak doen. En als je dan zo'n forel hebt gevangen, heb je altijd een knuppel nodig. Je slaat hem eerst een paar keer goed op zijn kop, zodat hij dood is. En dan pak je de onthaker of een tangetje om de haak eruit te halen. Dan heeft de vis er geen last van, want hij is al dood. En daarna kun je hem in de koelkoffer zetten, tussen het ijs, en dan blijft hij lang goed. Wij gaan vandaag vissen op forel, in deze vijver. Dat gaan wij doen met een 3 grams dobbertje, met daaronder 2 rubbertjes, zodat de dobber goed op zijn plek blijft. Daaronder hebben we 1 loodje, een warteltje. Aan dat warteltje doen we de onderlijn van ongeveer 50 centimeter. Met daarop nog een loodje, zodat het aas goed diep kan blijven. We vissen met een haak maat 10. Een mooie, felle, rode haak, zodat het opvalt. We gaan als eerste vissen met powerbait. Ik vind het fijn om mee te vissen. Het werkt goed, je vangt bijna altijd wel wat. Het geurt, het kleurt, het valt echt op in het water. En de vis, die vindt het fijn om erin te bijten, want ja, het is een roofvis, dus ze pakken het. Je draait eerst, pak je een klein beetje, je legt het op je hand, je legt je andere hand erop en je gaat draaien. Zorg ervoor dat het een mooi bolletje wordt. Kijk, een mooi bolletje. Dan pak je het bolletje tussen 2 vingers, pak je de haak, dan zet je de haak. Zet je er zo schuin in. Heb je de haak er zo in. Doe je hem ietsjes verder. En dan ga je draaien aan de bovenkant. En zorg je ervoor dat het een mooi druppeltje wordt. Kijk, een druppeltje. Dan pak je het druppeltje vast en doe je de onderkant. Maak het plat. En draai ik er nog ietsjes aan om een mooi vormpje te krijgen. Zodat de powerbait gaat draaien onder water. En dit is het eindresultaat dat je dan hebt.
mooie vis. Nou, een mooi forelletje. Gaan we nu even ontdaken. Zo, heel makkelijk. Hij zat mooi voor in zijn lip. Leg je de haak naast je net. Tangetje ernaast, zodat je altijd weet waar de haak is. Schep net aan de kant. En dan stop je de vis in het leefnet. Zo, op naar de volgende. Oké, we gaan nu vissen met een glaasje. Is in principe hetzelfde als met een dobbertje, alleen heb je nu geen dobbertje. En deze gaat over de bodem als de vissen diep zitten. De vissen kunnen hem ook niet zien, want het is een glaasje. Ze kijken er doorheen. En je doet het gewoon met een onderlijntje weer van 50 centimeter. Geen loodje erop en een beetje powerbait. We gaan kijken of het vis oplevert. Mooi forelletje gevangen met een glaasje en powerbait. Mooi visje, leuk sport en hopen dat we nog veel meer mee vangen. De vis heeft een heel mooi roze kleurtje hier zo. Daaraan kan je herkennen dat het een regenboogforel is. Heel mooi visje, lekker om te eten en als je hier komt vangen is het ook om mee naar huis te nemen en lekker op te eten. Ik ga jullie nu de tramarelle techniek laten zien. Dat is een Italiaanse manier van vissen. Dat doe je met een redelijk lange hengel van ongeveer 2,60 meter à 40. Een dobbertje en doe je op de manier van inwerpen. Wacht even tot je dobbertje recht gaat staan en je gaat met je top heel hard heen en weer tikken. Zoals je kunt zien is de top ook heel erg flexibel, het buigt heel makkelijk mee, mooi voor de sport en ja, door de manier van het tikken zet je de vis tot aansporen om je aas te pakken. We gaan kijken of jullie in laten zien hoe je de tramarelle techniek in praktijk brengt. Je werkt je hengel in. Je laat hem even zinken tot het dobbertje recht staat, trek hem niet schuin. Hij gaat heel slow draaien en je tikt met de top heel hard. Zoals je kunt zien, zie je de top heel hard heen en weer gaan. Alleen het dobbertje gaat niet zo heel snel. Zoals je hier kunt zien, zie je allemaal verschillende soorten vliegen. We hebben grote vliegen, kleine vliegen en nimfjes. In de nimfjes zit koperdraad, zodat die diep zinkt. En dat je onder water een larf kan imiteren. Dit is een grote vlieg. Dit is een nimfje. En dit is een kleine vlieg. Met de kleine vliegjes kun je aan de oppervlakte vissen of forel. De grote vliegen kun je ook aan de oppervlakte vissen of forel. Gaan soms iets dieper dan in. Normale, maar gaan wel over het water. Kun je een mooie grote zalmforel mee vangen. Er zit een grotere haak in dan bij de kleine vliegjes. Bij de nimfjes heb je verschillende soorten maten ook. Kleuren. Grotere haken, kleinere haken. We gaan kijken of we er wat mee kunnen vangen. Ik ga jullie nu laten zien hoe je kunt gaan vliegvissen. Dat doe je met een vliegje of een nimfje. Dit is een nimfje dat we erop hebben staan. Het is namelijk erg koud. Als je dan wil vliegvissen kun je beter onder water en diep vissen. We hebben een hengel
vliegvishengel. Een hele andere hengel dan normale vishengels. Andere molen. En ja, je hebt niet iets om aan te draaien. Je hebt wel iets om je lijn in te draaien. Maar je werkt eigenlijk gewoon alleen met je handen. Je doet het op een manier van heen en weer slaan. Dat moet je lijn meegeven. En als je hem binnenhaalt, dan trek je hier aan. En dan dan probeer je daardoor een visje of een andere larf of vliegje te imiteren. En kijken of het wat oplevert. Ik ga jullie nu laten zien hoe je kan gaan vliegvissen. Je hebt een stukje lijn, dat ligt gewoon om die op de grond. Haak in het water. Je gaat een beetje schuin staan. En je gaat heen en weer met de vliegenhengel. En je geeft steeds wat meer lijn mee. En dan laat je hem los in het water. Je wacht even tot de nymf gezonken is. Pak je de lijn vast tussen je middelvinger, je wijsvinger naar voren. En zo druk je met kleine tikjes aan de lijn. En je kijkt op de top en wacht tot je wat voelt. Zodra je wat voelt, laat je hem even lopen en sla je aan. Waar alle vis in zit. Hier zit de regenboogforel in. Hier de megazalm en de zalmforel. De megazalm en de zalmforel, dat zijn hele grote vissen. Ongeveer 250 kilo aan zalm of megazalmen. Ongeveer zo'n vis, zo dik, 6, 7 kilo. De zalmforel, ongeveer 1 tot 2 kilo. Mooie vis ook om te vangen. En hier zitten de regenboogforel in. Eigenlijk de vis die het meest wordt gevangen en in elke vijver gevangen is.
vervangen zo'n forel die we vandaag hebben gevangen. We gaan hem nu schoonmaken. En ik zal ik u even laten zien hoe je dat moet doen. Hier zo, punt van de mes, steek je in zijn kontgat. Die zit net onder zijn laatste ondervin. Net daarboven, als je zo van de vier kijkt. Daar steek je hem in. En je gaat heel voorzichtig snijden. En probeer niet te diep te gaan. Want dan heb je kans dat je zijn galblaas raakt. En dan heb je heel veel troep dat je moet schoonmaken. Het eerste stuk is een beetje taai. Maar zodra je langs deze twee vinnen bent, dan moet je precies doorheen gaan. Zodra je hier langs bent, dan gaat het al een stuk sneller. Want de buik is heel zacht. Kijk, daar gaan we al. Nu gaat het veel makkelijker. En het is ook natuurlijk wel een beetje lastig, omdat je met het puntje moet doen, zodat je geen inverwanden raakt. Je gaat niet helemaal tot het einde, alleen tot hier. Want dan kun je hem zo, als je dit doorsnijdt, kun je dit zo in één keer zo eruit trekken. Dat zal ik je nu laten zien. Door op de kiel te drukken, komt dit hier omhoog. Zet je zo het mesje eronder. Snij hem door. Steek je hier je duim in. Met je middelvinger. Ga je hierin. Dan pak je ook in de bek van de vis. En zo trek je dat er dan helemaal uit. Dat blauwe dat u ziet, dat is allemaal powerbait dat de vis heeft geslikt. En dan hou je hem nu onder de kraan. Kun je de vis goed schoonspoelen. Zorg wel dat de bloedband, deze, dat je die er helemaal uit maakt. Helemaal eruit halen. Zal ik even laten zien hoe je dat ook het beste kan doen. Pak je het mesje. Ga je er zo even doorheen zo. Ga je met je duim duw je hier van achter. Duw je hem er zo doorheen zo. Ga je een paar keer goed doorheen. Omdat hier heb je zo'n ruggengraat. Hier zo. Daar blijft het tussen zitten. Dan moet je even met het puntje van het mes. Even er tussendoor gaan. Af en toe even wat water erbij. Om het goed los te spoelen. En het een beetje ertussenuit vroeten. Zo krijg je hem het beste schoon. Dan kun je hem, als je hem niet vanavond gaat opeten, altijd later nog opeten. Leg hem dan wel in de vriezer. Nou, ga je met je kop nog schoonmaken. Goed spoelen. Even met je nagels er doorheen. Zorg dat het meeste bloed eruit is. Dit is het resultaat. We hebben hem helemaal schoongemaakt. Alle ingewanden zijn eruit. Je kunt zien, mooi wit vlees. Maar we hebben ook een zalmforel gevangen. Dit is een normale forel, gewoon een normale regenboogforel. Dit is de zalmforel. Die kun je herkennen, man. Dat die wat groter is, een stuk groter zelfs. En die heeft heel mooi roze vlees. Dat komt doordat hij gevoerd is met een bepaald voer van kreeftjes en garnaaltjes. Waardoor hij zeg maar echt een roze kleur krijgt. Dat kun je ook al zien aan de buitenkant. Die is ook veel roze. En zijn kieldeksels zijn heel roze. Hele mooie vis. Gaan we lekker opeten.